Ja, ik vind het heel gewoon om naar Sjerken te gaan. Dat heb ik mijn leven lang gedaan. En ik vind het minder meer als een plicht, dat is misschien nog een beetje een Calvinistische inslag, dat ik vind dat je dus ten dienste stellen moet aan de gemeente waar je bij. En met die instelling vind ik het vrij normaal, omdat ik in orde ben, dat ik hier achter de orgel zitten ga. S'nachts, dan stap ik hier achter het orgel. En is dit mijn plakje hier. Hè. Daar is de dominee, we hebben altijd echt contact. En ik weet niet of ik hier achter dit orgel te zitten. Ja, in totaal is dat 20 jaar. Ik ben als 12-jarige jongen ben ik begonnen. Ik mocht altijd al jonkende organist zitten. En ik moest een enkele keer, ik als een vestjespeler bij het uitgaan. En toen op een snijn, toen kwam de organist net opdagen. Toen kwam een van de ouderlingen, die kwam naar boven toe en die zei: Reinder die komt net, want er moet een kookjelje, dat doe maar stuurt spelen. Nou, ik wel eens afgeplukt, ik had elke keer een tijd gewoon om zenuwachtig te worden. Maar ik weet nog wel dat ik met zweet in de hand dat volbracht had. Maar want het is niet gek op een 1-0 voorsprong kwam. Een hoekskop gier er onveraf van de rechterkant. Waar het voor Joen. Berwoud Bijmers koer, wol koppen net helemaal goed. Bal kwam voor de voeten van Bouwers. Die uit de draai zuiver een beetje uit Helje koer. En hij liet de keeper van VVOG kans lezen. En dan is het dus de onvierder van de Harrekieten. Die zijn ploeg het zet ze in de goede richting jou. Dit keer haken maar ze boys wil broeken. Want ze zien het dus heel dreig in die eerste helft. Ja, hij heeft ook zo'n mooi plakje. Ja, ik ga een vers plak. Nou, dat voordeel hij misschien dat je erelid bent van Harkemasse Boys. Maar alle zaterdags, als de boys spelen, dan is dit mijn plak. Als je hier snel zitten, denk je er nou wel eens aan een sneuwen rond van het voetbal? Dat is een mooie vraag. Nou, in principe net, maar ik denk dat het wel eens een keer dat iets door je heen zit. Maar je moet altijd alert worden, dus ik probeer nu wel te concentreren hier op een dienst. Ik zal net zeggen dat ik nooit eens een keer weer aan een wedstrijd terug ga. Ja? Dat zou best een keer gebeuren, maar in principe kan dat natuurlijk niet. Harkemasse Boys op 2-0. Het is op een ei onvierde Henny Bouwers die het een doelpunt maakt. Het gaat wel wat gestuntel onverhaal in de verdediging van VVOG. Ik ben als 23-jarige ben ik hier naar Harkema gekomen. En ik wist dus dat je een goede voetbalvereniging weer. Dus vanaf het eerste ogenblik stier ik aan de kant. En een paar weken daarna zit ik in het bestuur. Ik ga de tritten hier dienen. Ik ben penningmeester en ik ben speaker. En ik ben de man van de public relations. Contacten met de kranten en verslag zelf schreeuwen. Dus ik heb er een behoorlijke taak aan. En elk weekend weer ontzettend druk. Het mooiste plekje is, dat weet ik niet, maar van mij is het wel het mooiste plekje. Ja. Als ik eens een keer beneden zit in de Sjerken hier of in de vakantie in Boerplak, ja, dan weet ik al net, ja, dan moet je alleen al luisteren naar de predikant. Maar dan verveelt me wel eens een beetje. Dan denk ik, ik heb niks te doen. Ik hoef niks te doen. Normaal ben je altijd bezig, de muziek opzoeken enzovoort. En geconcentreerd wezen op het moment dat je weer invallen moet. Wat dat dan gaat hij al altijd inzet voor de mierskip? Ja, dat mag je wel zeggen. En, ja, als je bepaalde talenten hebt, en dan denk ik speciaal aan het orgelspelen, vind ik dat je die benutten en dat je in de zin stellen van de gemeenschap. Welke plakje zit je nou uiteindelijk het liefst? Ja, dat is een moeilijke vraag. Nou, zaterdag zit ik de laatste hier en s'nachts achter het orgel. Dus ik zou net weten welk plak het mooiste is. Ik vind ze beide mooi. Volle mooie kansen hier. Maar Harkemasse Boys is toch echt de ploeg die de doelpunten wil maken. Sjenlet hoe het wil maken. Henny Bouwers, het Harkemasse Boys op 2-0.